met de carnaval. Hallo is de Polonaise kermis. Is Omroep Land van Kuik dichterbij dan je denkt. Zo, we schakelen over naar, volgens mij is het Mieris Gessel. Daar zit je volgens mij, Arno. Bokkendonk. Oh, Bokkendonk. Jazeker. Ja, Bokkendonk, ja. Ja, Bokkendonk. Heet dat zo deze dagen, Arno? Ja, in Mieris Gessel is het Bokkendonk, dat klopt. Oké, okay, we gaan je even aankondigen, want wie hebben aan de lijn? We hebben Arno Sloot aan de lijn, ja! Ja! Goedenavond. Goedenavond. Hey Arno, hoe is de carnaval voor jou? Ja, klote. Ja, niet alleen voor jou, ik denk voor de heleboel. Dus ik denk dat iedereen een beetje baalt. Ja, het is gewoon verschrikkelijk. Ja, we moeten zondag wel naar Bergen, naar de Zwetsbal, volgens mij. Zwetsbal. Vanuit de Merks. Daar ben ik samen met mijn collega Jan Bingel. En samen met Papa Pudding en de Party Freaks. Maar ja, verder is het gewoon minimaal. En is het een radio Zwetsbal waar je naartoe gaat? Het is een livestream. Ja, we kennen ze, want we zijn wel eens te gast geweest. Ja. Daar hebben we toch, wie is dat? Toffe Pik zit dat toch altijd. Dus René Fortkes, oftewel de zingende glazenwasser, die zit daar ook achter de knoppen. Hé, hey, wat leuk, maar goed, ja, dus het enige wat je dan nog een beetje kan hebben, zeg maar, deze dagen, want het is natuurlijk hartstikke stil. Is het sowieso stil voor jou met optredens? Ja, sinds de tweede lockdown tot met de eerste lockdown heb ik toch best goed door kunnen werken tot 5-6 maanden in 2020. Ja, met die tweede lockdown is het gewoon een ramp, joh. Ik heb heel veel boeken bij die boerikjes allemaal gehad, weet je wel, een beetje met het publiek. En ja. Die hadden er wel eens een keer tussen de mais en op de platte kar, maar ja, die jongens durven het ook niet meer aan. Dus het is akelig stil, ja. Ja, dus gewoon weer afwachten dat het weer allemaal toegestaan is. Jij bent ooit bekend geworden 7 jaar geleden als de brommende stucador. Vertel dat verhaal eens, want dat wil iedereen weten. Nou, ik ben zeven, acht geleden met een toevallige vlog gemaakt, want ik was eigenlijk helemaal niet van vloggen. En ik had daar een beetje een typje van gemaakt, als de brommende stucador, zeg maar. Ik kon door van een bouwbaan in, wat was dat weer, een uur of zo, of vijf. En ik was ingestopt te bouwen en ik mocht alleen maar repareren en het was koud. En de baas die kwam geen kachels brengen, dus ik heb daar echt mijn gal gespuugd. En ik heb de filmpje heb ik op Facebook gegooid, ja. En dat ging in 2 weken ging dat echt heel Nederland rond. Ja. En ja, zo is het eigenlijk een beetje beginnen te rollen, zeg maar. Zo is de carrière gestart, dus uiteindelijk. Ja, en ik heb al vroeger ook al wat singeltjes gemaakt, maar wel allemaal met een lachen met de knip ook. En ja, ik nog een tijdje ben ik luisteraar geweest van Willem Bart en van de Gebroeders Co. Ja. Dus ik heb echt wel genetwerkt de afgelopen jaren. Maar ja, toen ik met de vlog begon, toen kreeg ik Manfred Jongenheuvels, de producer, die was helemaal fan van mij. Okay. Dus ja, die belde mij op een gegeven moment af van Arno, zit hij. Hij zei, kom naar de studio, kijk eraf, een stukje door, zit hij. Hij zei, we gaan een plaat opnemen. Ja. Nou, en dat hebben we gedaan. En toen was de eerste plaatje geboren bij Manfred samen met mij. En dat was Waar ga jij zo laat naartoe? En nou, hebben we nu inmiddels de vierde gedaan bij Manfred. Chefke is getrouwd. Ja, wie is Chefke eigenlijk? Kun je vertellen, waar komt Chefke vandaan? Ja, als je Mieris Gessel. Ja, natuurlijk. Dat kan niet anders. Nee, maar Chefke, dat was jouw laatste nummer natuurlijk. Ben je wel blij dat je nog maar blijven stukken door, hè? Ja, goed. Ik heb het geluk dat ik gewoon op mijn baan heb, zeg maar. Ik heb heel veel collega's, die zijn al jaren bezig, professioneel. En die verdienen er geld mee. Maar ja, goed. Ik heb nog het geluk dat ik kan stukken door. Dus ik kan gewoon door mijn stukken door, hè, met vloggen. En ik zie gewoon in de cijfers dat landelijke bekendheid, dat het gewoon allemaal wel te goede komt. Ook dat ik de stukken door met een vlogger erbij. En het is nou afwachten tot die corona voorbij is en de boeken weer kunnen komen. Nou Arno, je bent in ieder geval bekend in het land van Kuik aan het worden, dus dat gaat helemaal goed komen. Wij gaan, Chefke is getrouwd, gaan we draaien. Wens jou een hele goede carnaval, zover het nog kan. En hopen dat we elkaar een keer live weer kunnen ontmoeten, dat je live bij ons in de studio komt. Komt goed, corona bewijs, kom zeker aan. Oké, succes. Dank je wel, Arno. Dank Arno. Hoi. Carnaval 2021 bij Omroep Land van Kuik. Dit is 1 uurtje vooraf.